Ik eet al zelf. Het is nog vroeg in de morgen. De zon schijnt door de ramen. Jook wil snel iets eten. Haar buik rommelt van de honger. Jook zit op een hoge stoel. Ze eet cornflakes met melk en een beetje suiker. Muis kijkt toe. Het lukt niet zo goed. Jook morst. Het eten vliegt door de lucht. Muis gaat lopen. Anders krijgt hij eten op zijn hoofd. Jook heeft een mooie beker. Een kleine bord voor cornflakes en een lepel om ze op te eten. De slaap heeft twee lijntjes. Het is warm buiten. Jook fietst en fietst en fietst. Zo lang dat ze vier honger krijgt. Gelukkig heeft ze een koek. Smiddags eet je ook een bord soep met veel groenten en balletjes. Muis kruipt op de stoel. Hij kijkt hoe flink Jook eet. Dit lust Jook niet. Een brei van groenten en vlees. Ze wil wat anders en ze zeurt. Maar heel haar boord moet leeg. Dat is beter. Net een feest. Een boord zoete pudding. Jook eet alles op zonder zeuren. De pudding is ook zo lekker. Om vier uur eet Jook fruit. Een lekkere, rijpe peer. Misschien wil Pop ook een stuk? Nee, zal Pop ziek zijn? Het is avond, bijna bedtijd. Jook bijt in een botraam. Ze heeft er al drie op. En de koertjes eet ze ook. Nu heeft Jook dorst. Ze houdt haar bekermelk goed vast. Jok morst geen druppel. Ze drinkt heel de beker leeg. Kijk eens hoe sterk jok wel is. Dat komt van flink te eten en veel te drinken. Maar. Niet te veel snoep.